Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga samen met Jack Hoogland van topaandelen.com praten over een aantal interessante onderwerpen. Actueel, er is veel aan de hand in de wereld, dus het is denk ik wel interessant om daar eens over te gaan praten. En het eerste wat we eigenlijk hebben afgesproken om over te gaan praten, maar we hebben niks voorbesproken verder, is de Amerikaanse begroting, want daar is nogal wat om te doen. En ik denk dat dat wel belangrijk is. Ik heb daar gisteren ook al iets over losgelaten, maar we gaan eens kijken waar wij het nu over gaan hebben. Jack, welkom. Goedemorgen, Tom. Hi. Hey, Leuk die om even Amerikaanse hierover te begroting. babbelen. De Amerikaanse begroting, hoe gaan we daarin? Nou, ja, je hebt natuurlijk, nu is dat natuurlijk, dat staat in alle media, de fitty tussen Musk en Trump, grote ruzie. Want ja, Trump die heeft in de jaren voordat hij politicus werd, was hij een groot criticus van de begroting van Obama. Hij tweette dat het land failliet zou gaan en dat de staatsschuld een national security risk was. En sinds hij in het Witte Huis is gekomen, heeft hij daar niks meer over gezegd. En is hij gewoon doorgegaan, ook in 2016. Vanaf 2016 is hij doorgegaan met gewoon die staatsschuld omhoog duwen. Hij is zelfs de eerste president. Je weet als het goed gaat met de economie en de werkloosheid daalt, dan is de overheid minder geld kwijt aan uitkeringen, et cetera. En dan daalt ook het begrotingstekort automatisch. Nou, Trump is de eerste president die het heeft gepresteerd om bij dalende werkloosheid het begrotingstekort te doen stijgen. Dat was in 2018, als ik het goed heb. Dat was toen na die enorme belastingverlaging. Ehm, en nu is dus eh, is Musk erbij gekomen. Die ging dat doosje, die ging daar in al in die departementen snijden. En ik heb het idee, en dat heeft hij ook iedere keer benadrukt, dat Musk echt serieus zich hele grote zorgen maakt over die staatsschuld en over dat begrotingstekort. En die wil dat serieus aanpakken. En die zegt ook, luister, als we zo doorgaan, gaan we failliet. Punt. Eh, en hij heeft ook in een interview aangegeven, luister, het moment de rente over jouw staatsschuld, de rentekosten wat je betaalt over je staatsschuld, dat bedrag hoger is dan alles wat je aan defensie uitgeeft, dan weet je zeker dat het de verkeerde kant op gaat. En dat is afgelopen jaar gebeurd. Ja. Ehm, en, en nu is die begroting er gekomen en het blijkt dat er helemaal niks aan dat begrotingstekort is gedaan. En als nou de economie ook nog een keer dit jaar richting een recessie gaat of richting een hele lage groei gaat, ja, dan gaat dat begrotingstekort misschien wel richting 7%. Ja, dus het is En duidelijk dat Musk er wel met een intentie in kwam om er wat aan te doen. Dat heeft ja, hij wel gedaan, ook met een verborgen agenda, namelijk die databases van de Amerikaanse overheid kopiëren en meenemen, zodat hij van zijn concurrenten heel veel weet, maar ook weet wat voor subsidies er allemaal worden verstrekt en gegeven, zodat hij daar zelf het meeste uit kan putten. Want dat was een bijkomend voordeel, Tom. ja, dat was een Bovenop de goede collateral damage, bedoelingen. maar dan positief, ja. Maar ik wil gewoon even voor de Ja, kijker, dit is ja, ook belangrijk, want we hebben het dan over 5%, 6%, 7% begrotingstekort. Maar het is gewoon 5000 miljard aan inkomsten, aan belastinginkomsten. En je geeft 7000 miljard uit. Dus je geeft gewoon, de Amerikaanse overheid geeft 40% meer uit dan wat er binnenkomt. Ga dat eens een tijdje proberen als mens of als bedrijf. Het is gewoon, weet je, dat geeft altijd een wat duidelijker idee dan een percentage begrotingstekort. 5000 inkomsten, 5000 miljard aan inkomsten, 7000 miljard aan uitgaven. Dat is gewoon gigantisch. ja, Dat is wanbeleid van de bovenste plank. ja, En ja, daar wil hij wat aan doen. En nu heb je dus die enorme ruzie. En het punt is natuurlijk, het gaat richting kleuterniveau allemaal. Want
Die Trump die gooit allerlei dingen op social media. En Musk die kwam nu met die Epstein, dat Trump die in die Epstein-file staat. Ja, dat wist hij een half jaar geleden ook al. Ja. Dus ja, dan zou je toch zeggen, hou je gewoon bij je onderwerp. Blijf gewoon alleen daarop zeg maar duwen. Maar ja, dat kunnen ze blijkbaar niet, dat soort gasten. Nee, het zijn twee persoonlijkheden die nooit volwassen geworden zijn. In die zin niet verder ontwikkeld zijn. Nou, dat is een stoornis. Daar hebben ze alle twee Ja, last van. En ja, goed, maar even, dat is niet om ze af te zeiken, maar dat is wel een puntje. Ik bedoel, dat is hun zwakke punt, is dat door opvoeding, door rijkdom, dat daar gewoon een stoornis is ontstaan. ja, En ja, dat komt er nu boven. Ik moet wel zeggen. Daar moeten we ons wel alert op zijn. Het is nu helemaal misgegaan, kleuterniveau, je zei het al. Dit kan morgen over zijn, hè? Kleuters hebben dat ook, hè? ja, Dat morgen zijn ze weer beste vrienden. Dus alsjeblieft, ga er niet vanuit dat dit zomaar is. We weten van Trump dat hij, dat zien we met Rubio, die alles heeft uitgemaakt, maar nu wel minister is. Dus in dat kleuterniveau kan dat maar zo gebeuren. Maar op ja, dit moment wordt alles uit de kast getrokken om elkaar maar zwart te maken. En inderdaad, Trump die heeft, als hij ja, kijkt naar anderen, dan heeft hij een hele grote mond over, dat moet je beter doen en dat kan. Maar op het moment dat hij het zelf moet doen, hij weet er ook niks van. Hij heeft die wet, die Big Beautiful Tax Bill, die heeft hij zelf niet gelezen, die is gewoon voor hem opgemaakt. En dat is nu zijn ding en hij weet echt niet wat daarin staat. En ja, Musk heeft daar iets meer van gelezen, maar was daar ook bij een paar weken geleden. Hè? Ik bedoel, het is niet zo dat Musk van niks wist. Maar ja, goed, het is door het congres heen gekomen. Dat was al een verrassing. Congresleden zeggen nu ook van, daar staat meer in dan dat we hadden verwacht. Want die hebben het ook niet gelezen. Die hebben gehoord van Trump, jij moet ervoor kiezen. Dat hebben ze gedaan, want ze denken zelf niet. En nu hebben ze spijt. Dus je ziet verschillende congresleden, waaronder Marjorie Taylor Greene noem ik haar. Die heeft ook haar senaatslid aangegeven van, dan moet je tegenstemmen, want ik heb een fout gemaakt. En ze heeft het ook toegegeven dat oh, ze die fout oké. heeft gemaakt. Dus Ja, in die zin, ja, het is de vraag of die wet uiteindelijk door de Senaat heen komt. Ik hoop van ja, harte van niet, maar er zijn daar wel, ik geloof, drie meer senatoren dan de Democraten kunnen voorleggen. En als die gewoon weer netjes in lijn met Trump gaan stemmen, wat ze steeds doen, ja, dan komt het erdoor. En dan is dat een probleem. En dat is ook een probleem voor ons. Want in die Big Beautiful Bill staat ook iets over dividendbelasting op bezittingen in de VS. Dus dat gaat ook fors omhoog, namelijk 20% uiteindelijk, in stapjes van 5% per jaar, gaat de dividendbelasting omhoog. Want ja, de Verenigde Staten in die Big Beautiful Bill heeft gewoon alle verdragen opzij gegooid en heeft gezegd, doen we niet meer aan, wij bepalen het. De opstelling van de VS is heel anders geworden. Die is niet meer we gaan samenwerken, nee, wij bepalen het. En ja, dat maakt dus dat de rest van de wereld nu zich gaat afvragen van ja, ho even, waarom bepaal jij dat? Ze zijn wel de grootste markt, maar ze zijn niet meer zo overheersend als voorheen. Dus ja, dat gaat wringen. En ik ja. hoop van harte dat die wet er niet doorkomt, want komt die er wel door, dan, dan gaat dat in die zin wringen dat we ook vanuit de politiek gaan zien dat die samenwerking met de VS gaat stoppen. En dat is wel een nadeel. Oké. Nou, één ding, nog even één ding terug op die begroting, op dat gedoe allemaal. Er is één ding wat, ik weet niet wat het effect daarvan gaat zijn, maar je ziet nu op social media al die tweets eh, van Trump uit de jaren 2011 tot 2013 voorbij komen, waarbij hij terecht hele grote kritiek uit op de begroting, op de stijgende staatsschuld, et cetera. En ja, als die tweets die je nu allemaal voorbij ziet komen, als dat wordt overgenomen door de media, ja, dan kan dat nog wel eens gevolgen hebben. En over die 20%, ehm, dat is wel belangrijk om, want ik kreeg vanochtend ook al, ik zag een paar mails van mensen waarbij ik de indruk kreeg dat ze dachten dat het misschien over de koerswinsten zou gaan, maar het gaat over dividend. Ja. Eh, Dividendbelasting. En ja, ik heb gisteren ook al een waarschuwing gegeven. Je moet nooit beleggen op nieuws.
En het feit nu van wat we dit zeggen, dit is nieuws. Want het is nog niet doorgevoerd, dat is Nee, één. En inderdaad. het tweede is, het gaat over een 5% per jaar die er bovenop komt. Dus het is niet morgen. En je moet gaan beleggen op basis van waar je mee bezig bent. Als jij vooral in aandelen zit met een 1% dividend op de aandelen, dan Precies. heeft het bijna geen consequentie. Dus maak je er niet druk om. Aan de andere kant, ik moet wel zeggen, als het erdoor zou komen, heel veel alsen, dan moet je je wel gaan afvragen, blijven Amerikaanse aandelen interessant? Want heel veel buitenlanden, want het geldt voor alle buitenlanders, die zullen dan gaan kijken van ja, wil ik nog wel Amerikaanse aandelen hebben? Niet alleen hoog dividend aandelen, maar überhaupt aandelen. Want ja, Amerika wordt gewoon minder interessant, want ze proberen die buitenlanders te pakken. Want die belastingen die ze binnen willen halen, die willen ze binnenhalen uit het buitenland. Ze denken ook nog steeds dat importheffingen dat er door het buitenland betaald wordt. Want die insteek is er steeds. Het buitenland moet Ja. maar betalen. En dan kan Maar je afvragen, moet je wel in Amerika blijven beleggen? Maar ook nogmaals, dat is nu nieuws. Daar ga je niet op beleggen. Je moet kijken, wat is er daadwerkelijk? En maakt het dan voor de beleggingsbeslissing die ik neem uiteindelijk uit? Dus absoluut. ga daar niet op handelen. Ja. Het is wel zo dat is belangrijk om te beseffen dat, daar hebben we het ook vorige keer al deels over gehad, dat als er echt een situatie zou ontstaan waarin Amerikaanse aandelen om dat soort redenen totaal oninteressant worden voor buitenlanders, dat zou betekenen dat die in de verkoop gaan. Dat zou betekenen dat je dus een structureel, een stevige bear market zou krijgen, dus echt lagere koersen. En dat zou dan weer betekenen dat al die 60-plussers in de VS met een 401k, met een pensioenspaarplan, gewoon echt de pineut zijn. En dat zou weer betekenen dat de Amerikaanse economie zwaar onder druk komt te staan. Dus je moet, weet je, dus ik zie het nog niet zo snel gebeuren allemaal. Ik zie dat soort dingen toch met de sisser aflopen. Ik hoop Maar het. op het moment dat het geen nieuws meer is, maar een feit, dan kunnen we er altijd Ja. nog, kun je er altijd nog over nadenken. Maar dat is, Kijk, dit het is, is het de is nu Senaat, meer hè? dan ooit. Het is meer dan bijvoorbeeld in 2002. Toen had je ook een echte bear market. Ehm, dat is meer dan toen, is dat nu het geval. Toen waren het 40-plussers, nu zijn het 60-plussers. En 60-plussers hebben geen kans om dingen weer goed te maken, om hun geld ergens anders vandaan te halen. En als zij stoppen met geld uitgeven, ja, dan kunnen ze hem gewoon shaken Ja, in de hey, maar VS. ja, het heeft allemaal te maken met nu die stemming die nog moet komen in de Senaat. Die wordt ontzettend belangrijk. Musk heeft al aangegeven, stem niet op die wet. Daar is hij nu mee bezig. Daar moet ik hem gelijk in geven. Dat dan weer wel. Maar ik hoop van harte dat hij er niet doorkomt, die wet. Alleen, ja, je weet hoe die druk op die Republikeinse politici wordt uitgevoerd. En ja, die zijn allemaal, net zoals Taco Trump, die buigen voor hem. En als dat nu gebeurt met die wet, ja, dan gaat het dus echt helemaal de verkeerde kant op. Dan krijgt Trump gelijk, voor wat Trump 2011, die krijgt dan gelijk in 2025, maar die heeft het dan wel zelf veroorzaakt. En dat zou een vervelende zaak zijn. Als we nou kijken naar de Nederlandse politiek, er is ook heel veel te doen. Maar dat is ook wel belangrijk met wat er nu in Amerika gebeurt. Want in Nederland is het kabinet gevallen. Het kabinet wat al een jaar lang niks heeft gedaan, want ze waren alleen maar, ja, we hebben plannen, we gaan dit doen. En die plannen die werden afgeschoten door de Raad van State, waren ongrondwettelijk, kunnen niet in de EU. Dus er werd niets gedaan, een jaar lang. Dat was al nadat er eerder al een tijd niks was gedaan. Nu gaan we weer een jaar in waar er niks gaat gebeuren. Nederland loopt gewoon vreselijk achter. Niet tot op gebied dat er niks gebeurt, want er gebeurt een heleboel. Maar we missen beleid. We missen beleid op basis van het militaire gebeuren. Want de militaire ontwikkelingen gaan snel. We moeten dat echt anders gaan doen. Want je ziet nu die oorlog ontwikkelen in een richting die wij nog niet kenden. Maar ik denk dat we ook richting het beleid naar Amerika. Dus hoe sta je er als Nederland in Europa, maar ook richting Amerika. Er zijn een aantal van dat soort punten die heel belangrijk zijn, die nu weer een jaar gaan stilliggen. En ik denk dat dat
en heel erg vervelend voor ons gaat worden. Betekent niet dat de samenleving instort, want we regelen het allemaal wel. Maar juist die beleidszaken, die blijven liggen. En ik moet eerlijk zeggen, ik zie niet in hoe verkiezingen dat gaan verbeteren, omdat die versplintering in de politiek, die maakt het eigenlijk onmogelijk. En ja, ik zou willen pleiten voor een kiesdrempel in Nederland, zoals we het in Duitsland ook hebben, om die versplintering eens tegen te gaan. Want wij hebben zometeen 150 politieke partijen die allemaal één zetel hebben. En ze hebben allemaal ruzie met elkaar. En ja, dit Maar gaat helemaal Tom, nergens over. Tom, misschien was dit wel het beste kabinet van de afgelopen 30 jaar, man. Die hebben niks gedaan. Ja, precies. Daar kunnen ze ook Ja, geen rampen veroorzaken. ja, dat is ook een insteek. Ja, Ja, nee, maar maar dan. ik heb ook over die immigratie en zo en over Wilders en ik heb toch iets vertellen. Ik heb een paar jaar geleden een interview gezien en dat ging over een hedge fund manager, was dat, met een hedge fund manager die dik in de 70 was. Die vertelde over over de economische toestand en over beleggen, gewoon zo'n gesprek wat wij nu ook hebben. Alleen die man, die was in begin jaren 80, toen hij een dertiger was, eh, zat hij in de politiek en kwam hij in het congres, in het Amerikaanse congres terecht. Daar werd hij ingestemd. En hij kreeg toen hij werkte toen samen met eentje van zijn eigen Republikeinse partij. Een man die al heel veel jaren ervaring had. En, ehm, en hij vertelde tegen die man van, oké, ik wil de komende jaren, ik wil dit probleem oplossen en dat probleem oplossen en dat probleem oplossen. En toen werd hij door zijn mentor, zeg maar, die man was een beetje zijn mentor, werd hij terecht gewezen. Die zei, luister, grote vriend, jij moet hier niet een beetje problemen gaan zitten oplossen. Dat gaat jouw herverkiezing niet helpen. Hij zegt, als jij over 6 maanden dit en dit probleem oplost, dan tegen de tijd dat jouw herverkiezing eraan komt, zijn mensen dat al lang weer vergeten. En dat is iets, ja, dat vond ik op dat moment schokkend. Want blijkbaar was dat dan, die man die zat al tientallen jaren in die Senaat, of in dat congres. En blijkbaar was dat dus de manier waarop het allemaal ging. En een paar jaar geleden las ik eenzelfde soort bericht over Timmermans. Dat hij dat de heer Plasterk zou hebben gezegd. Van ja, dat is een bepaald probleem. Ik denk dat het toen immigratie was zelfs. Dat weet ik niet meer zeker. Van ja, dat moet je niet oplossen. Daar kunnen we nog jarenlang plezier van hebben. Ja, Blijkt hij te hebben gezegd. En ik zat te denken over die Wilders. Dat is natuurlijk ook gewoon een politicus. En die, ja, ik zeg wel eens, wat is de overeenkomst tussen Wilders en die Klaver en Jetten? Ja, ze hebben allemaal nog nooit een normale baan gehad. In de echte wereld gewerkt. Dus zoveel verschil zit er in die zin niet tussen ze. Maar mijn gedachte was, en moet jij me zeggen wat jij ervan denkt. Van stel nou eens dat die Wilders, die komt in de regering. Die zet daar een hele goede minister van Immigratie neer. Binnen een jaar lost hij dat probleem op. Of in ieder geval lost hij het op in een zodanige mate dat de gemiddelde mens, dat het niet meer bovenaan de belangrijkste thema's staat. Dat het ergens op 3, 4 of 5 of 6 staat. Wat moet die man dan daarna nog met zijn herverkiezing? Als dan de ja. verkiezingen komen Je 4 jaar slaat de later. spijker op zijn kop. Ja, nou, maar dat is dus nu inderdaad. Dit is echt precies goed zit je nu. De PVV, als die het zou oplossen, of dat kan is even de vraag, maar als die het zou oplossen, dan is de PVV is geweest. Want dat is het enige onderwerp waarmee ze iedere keer in de krant komen. En dat Ja, zie je ook gebeuren, dat iedere keer als het moeilijk wordt, dan wordt het asielverhaal weer boven water gehaald. Keer op keer, hé, hey, asiel, ja, huppakee, alles ligt stil, want we gaan het weer over asiel hebben. Als je het asielprobleem oplost, ja, dan moeten ze het over de inhoud gaan hebben, of over andere zaken waar ze helemaal geen verstand van hebben. ja, Want uiteindelijk zitten daar een heleboel nitwitten, niet alleen bij de PVV, maar ook in die andere clubjes. Allemaal nitwitten die zeggen van, dit is wel een hele makkelijke baan. Ik heb er niet voor ja, hoeven te leren. En ik krijg een gigantisch inkomen en alles is geregeld. En dit moeten we vooral zo houden. En dat zie je dan inderdaad van mensen die gewoon hun hele carrière in de politiek zitten en geen idee hebben hoe het echt in de economie gaat en in de samenleving en waar mensen mee zitten en dergelijke. Joh, die zetel, dat plusje, dat plakt er zo lekker en daar wil je zitten. Dus ja, daar heb je helemaal gelijk. En wij worden gewoon
iedere keer ook als kijkers worden we gemanipuleerd, als kiezers. Oh ja, dan gaat het weer mis. En asielzoekers, tjaka. En Maar het een zegt ook heel, iets. heel actueel hè, bij ons, want Ja, het AZC wordt naast mij geplaatst, ja. denken ze. Ah, ja, En ja, ja, ja. Maar het zegt ook iets over al die problemen die op de plank blijven liggen. Al die andere problemen. ja, De energiecrisis, stikstof, noem het allemaal maar op. Huizenbouw. de huizenbouw met name. Ja, ja, we Ja, zien nu de doorstroom, die is er niet. Hè. De ouderen die in grote huizen blijven wonen. Maar omdat ze wel moeten, want er zijn geen woningen voor ouderen. En ja, wat er dan is, dat is dan ook weer niet dat je zegt, ja, daar wil ik, hè, als je in een heel groot huis komt, dan wil je niet in een 3x3 kamertje ergens weggezet worden. Dat kan ik me ook indenken. En ja, daar is te weinig aan bouw. Maar er moeten 100.000 huizen of wooneenheden gebouwd worden per jaar. Halen we bij lange na niet. En ja, dat zijn problemen. En als ik dan hier in de Brainport-regio waar ik woon kijk. De ASML die wil 20.000 banen creëren, precies onder mijn dorp. Hè. Dat is enkele honderden meters onder de gemeentegrens van mijn dorp. ja, Er wonen 30.000 mensen in mijn dorp. Er worden 20.000 banen gecreëerd. Waar moeten die mensen gaan wonen? Nou, dat is ja, echt een probleem. Ja, daar heb ik wel een visie op. En die visie heb ik al in de politiek laten weten. En ja, dan hebben we... Oh, Tom, dan moet je het politiek ingaan. Ben je besodemieterd? Ik ga de politiek niet in. Loop er maar mee weg. Maar ja, dan gaan ze niet mee komen. Want die visie betekent dat er ergens... Want ik zeg dus dat er een nieuwe kern bij moet komen. Je moet niet best en oorschot gaan uitbreiden. Maar je moet er gewoon een nieuwe kern bij gaan bouwen. Ergens wat nu een weiland, een natuur, maar whatever. Ja, dan zijn er altijd mensen die, ja, maar dat is zonde van de natuur. Oh, daar woon ik. Ja, ja, dat is helemaal waar. En dus houden ze het maar stil. Maar er moet wel wat gebeuren, ja, links of rechtsom. Ja, goed, ik ga de politiek niet in, dat heb ik al verteld ja, direct. Maar ze zagen het wel zo zitten. Oh, eindelijk een grote bek die een visie heeft. Ja, ja. het is lekker, maar ik niet. Ja, nou, en er is nog over die verkiezingen die er gaan komen, daar had ik ook een gedachte over. Eh, ik, ik heb echt, en dat is volgens mij met die Timmermans, is dat sinds, volgens mij is dat sinds dat MH17 verhaal, dat hij dat verhaal zat op te hangen van die mensen die afscheid met elkaar namen in dat vliegtuig, nadat die bom erin was gegaan. Dat was voor mij denk ik de trigger. Dat ik echt een afkeer van die man heb. Dat als ik die man op tv zie, dan schakel ik meteen door. Want ja, Mhm. waarom zou ik me gaan ergeren als het niet nodig is? Ehm, maar ik heb merken in mijn omgeving heel veel andere mensen die dat ook hebben. En ik heb daarover nagedacht. Eh, ik heb daarover nagedacht. En ik dacht van ja, wacht eens even. Dat heeft niks te maken met het feit dat hij van PvdA GroenLinks is. Want ik heb dat niet als ik Jesse Klaver zie of zo, of Rob Jetten zie van D66. Ik denk dat het. Ik heb geen hoge pet van ze op, bij lange na niet. En ik ben het politiek ook totaal vaak met ze oneens. Maar dat doet er niet toe. Weet je. Dus dan denk ik van oké, als dat zo is, dan zouden er ook veel potentiële linkse kiezers dat moeten hebben op persoonlijke basis. Want ik zie in mijn omgeving heel veel mensen die echt een afkeer hebben. En dan komt de volgende gedachte, is dan, oké, als er dan heel veel mensen zijn die gaan stemmen, die misschien eigenlijk helemaal geen zin hebben om te stemmen, of die het helemaal allemaal zat zijn, maar die gewoon alleen maar gaan stemmen om te zorgen dat Timmermans de verkiezingen niet wint, dan kom je automatisch kom je bij die PVV uit. Ja, helaas En wel, dan ja. Ja, heb je inderdaad grote kans dat PVV gewoon weer een grote partij gaat worden. En toevallig zag ik vanochtend een tweet van Wilders voorbij komen. Van zorg dat Timmermans niet in het torentje ja. komt. Nou ja, je hebt Wij zijn de gelijk. enige die dat kan voorkomen. Dus Ik herken het. Als die Timmermans dus de lijsttrekker wordt van, ja, laat ik het zo zeggen, als ik GroenLinks PvdA was, dan zou ik ervoor zorgen dat er een andere lijsttrekker kwam. Ja. Nee, ik ben het met je eens. Ik heb die antipathie tegen die man ook.
En waar komt hij dan van? Ja, nou, deels komt hij uit het verleden. Hij woont gigantisch mooi en dat doe ik ook trouwens. Maar ik ben geen lijsttrekker van een linkse partij die het opneemt voor de zwakkeren en de mensen die niet zo rijk zijn en dat soort zaken. En dan ondertussen gewoon een multimiljonair zijn en niks met zonnepanelen doen en dat soort zaken. Maar wel, ja, oh nee, dat moet je allemaal gaan doen. Maar zelf heel anders leven. Nou, Dat is bij mij een ja, beetje geweest in ik het heb ook verleden. bij hem sterk het gevoel dat als het bijvoorbeeld over die energietransitie gaat en over zijn standpunten, bijvoorbeeld tegen kernenergie en andere zaken. Ik heb heel sterk het gevoel dat die man intelligent genoeg is, dat hij heel goed weet wat wel en niet verstandig is, maar dat hem niet interesseert. Dat hij puur voor partijpolitieke standpunten gaat. Dus Ja, eh, ik heb dat sterk het idee dat hij intelligenter is dan de gemiddelde politicus en dat hij bewust dat het hem niet interesseert. Dat bijvoorbeeld die 25, hij wil 25 miljard uittrekken voor de voor sociale verzekeringen of voor de armere mensen en zo, dat soort dingen. Ik denk dat hij donders goed weet dat dat uiteindelijk voor de Nederlandse economie geen goed idee is. ja. Ik Ja, ja, denk, dat is een vermoeden, hè? Dat kan je niet ja. bewijzen. Nee, Maar maar dat denk hij ik. En is. dat maakt ook dat die antipathie zeg maar nog extra wordt aangewakkerd. Om het zo Ja, nou, hij is een intelligente man, daar ben ik van overtuigd. Dat is misschien ook wel de reden dat hij een lijsttrekker is en blijft. Want hij wordt ook gezien als intelligente man, ook door zijn partij. Ja, hebben we dan iemand die nog slimmer is? Nee, die hebben we niet. Dus dan zetten we hem maar neer. Maar die antipathie die in de samenleving enorm is naar hem, die zorgt ervoor dat de PvdA geen grote partij lijkt te gaan worden. Ja, of de weerzin tegen PVV moet zo groot zijn dat we zeggen, ja, dan stappen we daar overheen. Want PVV heeft gewoon geen moer gedaan afgelopen jaar. Dus die hebben een hele grote bek van, we kunnen wat. Maar zodra het moeilijk wordt, asielzoekers. Dus ja, daar gaat hem dus ook niet worden. Wilders heeft voor de tweede keer de zaak opgeblazen. Die wil dit gewoon niet. Als het moeilijk wordt, dan blaas ik de boel op en dan ben ik weer weg. En dan, ja. Dus dat is de oplossing zeker niet. Maar dan heb je dan de PvdA GroenLinks onder een lijsttrekker die enorme antipathie opwekt bij een heel groot deel van de bevolking, die daar misschien wel voor zou willen kiezen. En dan vraag ik me af, hey, leden van de PvdA, van de partij zelf, waarom grijp je niet in? Waarom zeg je dan niet? Ja, maar ik denk dat het is omdat die man heel slim is en enorme ervaring heeft. Ja, en dat is dan misschien zijn middel om dus die plek wel te houden, ondanks dat hij niet de beste persoon is voor die partij. Maar ja, goed, we zullen zien wat de verkiezingen Ja, gaan brengen. Maar wat ik al zei, die versplintering. Als je de PVV niet wil, wat is dan het alternatief als je PVV-stemmer bent? Als je PvdA eigenlijk zou willen stemmen, maar je wil Timmermans niet, en er zijn er veel, waar moet je dan op stemmen? Ja, dat ja, wordt precies. het wordt een 150 Ja. politieke partijen verhaal op een Ja, gegeven moment. dat doet mij denken aan dat Chinese spreekwoord, may you live in interesting times. Ja, Met andere woorden, niet zo goed bedoeld. nee. Ja, Hey, maar interesting we gaan naar times. het volgende onderwerp. Want ik denk dat we ook eens even moeten gaan kijken naar zilver, goud, uranium, maar met name zilver. Daar hebben we, naar mijn idee, een uitbraak te pakken, denk ik, hè? Ja, zilver dat zijn van die niveaus waar je dan al een hele tijd naar zit te kijken. Zilver tikte in oktober de 35 aan. Corrigeerde weer, tikte in maart weer de 35 aan. En de 35, dat was een top die in de daling van 2011 tot 2014 eigenlijk ook twee keer werd aangetikt. Dus het was een belangrijke weerstand. En nu is hij gisteren daar doorheen geknald. Ook meteen hard ook. Niet met een beetje twijfel, maar echt goed. En daarbij zijn zilveraandelen ook hard omhoog gegaan met hoge handelsvolumes.
en het kenmerk van zo'n uitbraak van zilver is vrijwel altijd in de geschiedenis dat het daarna echt hard gaat. In korte tijd een hele snelle stijging van zilver. Dat is ook het karakteristiek van zilver. Het kan lange tijd niks doen. Een andere karakteristiek is ook dat goud altijd eerst stijgt, dat daarna zilver komt en dat zilver dan ook echt veel harder gaat. Je ziet het ook aan de goud-zilver ratio. Dus goudprijs gedeeld door de zilverprijs, die lag boven de 100, wat eigenlijk bijna een record was. En aan het eind van een boelmarkt ligt die altijd rond de 40 of zo, zoiets. Dan is goud nog maar 40 keer zo duur. En dat komt altijd in een periode dat goud wel stijgt, maar dat zilver echt hard stijgt. Dus ja, de kans is levensgroot dat het de komende maanden echt hard gaat met zilver. Ja, en we hebben dat al eerder gezegd. Hè? Het feit dat eerst goud komt en daarna zilver is niet nieuw. Dat hebben we verschillende keren al besproken. Ja, dan zie je dat nu. Ja, dan is het ook nu tijd om daarvan te profiteren. Dus dat betekent of het fysieke zilver. Ja, nou goed, dat had je al moeten hebben waarschijnlijk. Maar ik vind fysiek zilver ook spaargeld, hè? Net zoals fysiek goud. Dus dat is niet speculatiegeld. Als je nu zegt, ik wil profiteren van die koersstijging, dan zou ik zeggen, neem dan met name of aandelen of ETF's. Maar ik zou zelf gaan voor aandelen. En dan kan je kiezen zilvermijnaandelen. Die zijn er niet zoveel, want de zilver is vaak een bijproduct. Maar er zijn wel aandelen van bedrijven die toch wel een aanzienlijke zilverpositie hebben. Of... En dat is dan helemaal aan het eind van de stijging. Dat zijn de partijen die zilvermijnen aan het zoeken zijn. Dat is heel speculatief. Maar als ze dan daadwerkelijk iets hebben aan het eind van die hype, dan gaat dat als laatste gigantisch omhoog. Maar ja, dat is ook wel een risico, want er zijn 100 van dat soort bedrijven en er gaan maar één of twee gaan zo hard omhoog. Dan geeft het je te doen om de Ja, groei te je hebben. moet er zijn een paar dingen waar wij naar kijken als we exploratieaandelen beoordelen. Een van de dingen is, eh, zijn er welke mensen hebben een belang erin, in dat bedrijf? Bijvoorbeeld, er zijn bekende fondsen en bekende figuren zoals Erik Sprott en nog een aantal. Uh, Welke belangen hebben de insiders, de directieleden zelf? Dus dat is een indicatie. En het andere is, er zijn verschillende stadia van exploratie. Dus je kan, uh, je kan een bedrijf hebben dat nog maar net is begonnen met exploratie. Ja, dat is aan het eind van de boelmarkt vaak een leugenaar die boven een gat in de grond staat. Uh, Ja, Ehm, want dan is iedereen positief en dan is dat gemakkelijk om geld op te halen voor zo iemand. Maar daar zitten we nog niet in die fase. Eh, en hoe verder gevorderd de exploratie is, als er al een officiële reserve is vastgesteld, als er plannen zijn voor de bouw van de mijn, en als er al een beeld is van hoeveel gaat dan de jaarlijkse productie zijn en wat zullen dan de jaarlijkse kosten zijn, wat is er met de infrastructuur eromheen, dan, weet je, dus daar liggen verschillende dingen in. Maar wat ik zie is dat nu ook de diverse exploratieaandelen hard in koers aan het stijgen zijn. En naast exploratie heb je natuurlijk nog de bedrijven waar de exploratiefase eigenlijk voorbij is, of grotendeels voorbij, en die aan het bouwen zijn. Dus die in mijnen aan het ontwikkelen zijn. Dus daar, ja, het is eigenlijk een heel spectrum, is het, hè? mhm. Van beginnende exploratie, dat is vaak een loterij, of alsof je een lot koopt, tot helemaal de hele grote producenten. Dat is een heel breed spectrum van aandelen, maar je ziet nu dat, dat ook de afgelopen maand, afgelopen 2 maanden vooral, zijn de zilveraandelen en ook de kleinere aandelen zijn een stuk beter gaan presteren dan zilver. En je ziet hetzelfde bij goudaandelen. Dus de goudaandelen, de grotere en de kleinere zijn nu, vooral sinds de afgelopen 2 maanden, zijn beter gaan presteren dan goud. Dus dat betekent, dat is een indicatie dat Amerikaanse beleggers, eh,
dat de interesse van Amerikaanse beleggers in goudaandelen en in zilveraandelen aan het stijgen is. Dat is begonnen eigenlijk. Ja, Eh, ja, en dat betekent dat de goudmijnen die al in productie zijn, die zijn het veiligst. Dit betekent ook, normaal gesproken, ik ga geen garanties geven, normaal gesproken, in een fase waar we nu lijken te zitten, gaan die relatief achterblijven bij die bedrijven die dus nu net begonnen zijn met hun productie, of die dicht bij de productie zitten. Want dat zijn nu de aandelen die het hardste gaan stijgen. En inderdaad, aan het eind van die hype, en dat weten we pas achter als die voorbij het eind is. Maar aan het eind van die hype, dan staat inderdaad de leugenaar boven een gat in de grond van ik heb hier iets fantastisch. En dat aandeel knalt dan enorm en omhoog. dan zijn de Een meeste week mensen later. geïnteresseerd ook, Tom. Ja, ja, dan wil iedereen Ja. ze hebben, want dan, Ja. dan maakt het niet uit dat ze dan nooit een goudaandeel of zilveraandeel hebben gehad. Nu moet ik erin. En ja, dan zie je dat alles gaat. Dat is voor jou en voor mij de reden om alles te verkopen, althans het grootste deel op dat moment te verkopen. Ik merk dat zelf, ik heb dat gehad met wat andere zaken. Een aantal vrienden en een oom van mij, als die contact met mij opnemen van ja, welke moet ik kopen, dan weet ik. Nu wordt het tijd om te stoppen. Nu wordt die oom van Ja. mij wat ouder, dus die kan ik wat minder vertrouwen, want die is aan het eind van ze. Maar die vrienden van mij die zijn nog wel actief. Heb je dan ook En ja, bepaalde vrienden waar je meer, maar ja, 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 dat je gewoon meer weet afgaan dan bij van anderen? die doen niks met beleggen. Behalve als die hype enorm is, dat ze het van iedereen horen en dan willen ze erin. Ja, en dat is voor mij dan het teken van oké, dat. En ja, goed, helaas, het is geen AI en ik kan het niet automatiseren, maar het is wel voor mij een teken van hey, Ja. als die persoon die er zo'n hekel aan heeft aan beleggen en het risico wil niet, als die zegt van ja, ja, ik moet er eigenlijk ook wel in. Ja, dan is het verhaal bijna over. En daar zitten we nu zeker nog niet in. Dus wat dat betreft denk ik dat we nog in een veilige situatie zitten. Maar daar gaan we naartoe. Dat is bijna zeker. Want dit Maar is een dat, kleine markt waar dit ja. in gebeurt. Maar dit doet mij denken aan, ook aan de vorige boelmarkt van 2001 tot 2011. Eh, want je ziet een belangrijk, wat ik heb gelezen over het einde van die boelmarkt, is dat die goud, ook, want het is ook menselijke natuur natuurlijk. Het ging toen 10 jaar lang heel goed met ze. Of nou ja, laten we zeggen 7 jaar lang. Misschien in het begin van die boelmarkt nog niet. Mhm. Het ging heel goed met ze. En als het dan jarenlang achter elkaar heel goed met ze gaat, dat ze bakken met geld verdienen, ja, dan op het einde van die boelmarkt werden ze arrogant. Gingen ze met geld smijten, gingen ze overnames doen om hun eigen ego te strelen. Ehm, Allerlei van dat soort domme dingen gingen ze doen. Het bewaken van de balans werd minder prioriteit aangegeven. Er werd niet zo goed op de kosten gelet, et cetera, et cetera. En wat je nu hebt, is een situatie waarin die goudproducenten jarenlang eh, ieder dubbeltje hebben moeten omdraaien. Dus allemaal zijn ze heel scherp op de kosten geweest, heel scherp op efficiënt werken, want het viel gewoon de afgelopen 10 jaar, eigenlijk langer, niet mee om goede winsten te maken. En, en wat je nu ziet, is dat sinds de afgelopen 2, 3 kwartalen zijn die winsten echt beginnen stijgen. Natuurlijk door die stijgende houtprijs. Dus je hebt nu het voordeel van dat die houtproducenten, dat die gewend zijn, die weten nu niet beter dan dat ze echt heel scherp werken, heel efficiënt, op de kosten letten, ieder dubbeltje omdraaien en tegelijkertijd zijn die winsten aan het binnenrollen door die stijgende goudprijzen. Want ehm, dat vergeten de mensen vaak. Kijk, als jij een bedrijf hebt, je hebt 100 aan, eh, 100 aan omzet en 90 aan kosten, heb je 10 winst. Als jouw verkoopprijs 10% stijgt, eh, je gemiddelde verkoopprijs, dan heb je 110 omzet daarna. Maar als jouw verkoopprijs stijgt zonder dat je daar extra kosten voor moet maken, dan heb je dus 110 omzet en nog steeds 90 kosten. En dan is jouw winst door een 10% stijging van je verkoopprijs, is je winst verdubbeld. En dat is dat hefboom-effect, wat nu volgens mij nu aan het doordringen is bij veel mensen, omdat je nu, bij veel beleggers, en ik denk ook bij Amerikaanse beleggers, omdat je nu die winst van die goudproducenten, die zie je nu zo hard stijgen.
En we zitten nu aan het begin van die periode, zeg maar. Dus Ja, je weet nu al dat de komende tijd profiteren ze daarvan. En er gaat ook een moment komen dat ze weer arrogant worden. ja. Dat Ja, ze dat weer kan nog denken, even duren. dat gaat nog een paar jaar duren, Ja, ja. dat Maar kan dat nog gaat duren. komen, absoluut. Maar dan is er één ding wat in het verleden mij heeft geholpen om te zien van hé, hey, nu moet ik uitstappen. Want ik ben in 2011, net 3 maanden voor de top van de markt ben ik uitgestapt, heb ik deze woning gekocht, bewust. Maar één ding wat mij heeft geholpen was dat de uitgifte van warrants, die kwam ineens te boven water. En dat heb ik gezien in 1999, 2000. En dat heb ik gezien in 2007. En ik heb het gezien in 2009 ongeveer. Toen kwam dat 2011 liep dat helemaal op. En toen heb ik dus gezegd van, in de goudmarkt. Toen heb ik dus gezegd van, oké, ik verkoop mijn goud. En daar stap ik uit. In de tijd was die zilverprijs, dat was nog, misschien zit er nog wat in. Maar dat heb ik misgezien. Dus ik heb mijn zilver toen gehouden. En daar zit ik nog steeds op. Dus nu komt het dan eindelijk los. Maar de goudvoorraad die ik had, die groter was, daar heb ik dus mijn huis van gekocht. En daar heb ik geen spijt van, want ik let dus op dat soort signalen. En dat zijn dan inderdaad vanuit de markt die warrants en het uitgeven van geld alsof je water, hè, alsof het niks is. Dat zijn signalen, weet je, van ja, dan komt het eind er wel aan. Goed, en ja, mijn vrienden die ook een heel goed signaal geven. Zeker als ze dan altijd wars zijn van beleggen. Hey, we gaan volgende week over uranium praten, want we hebben nu al de zaak Ja, volgekletst. Ik denk dat we dat maar goed kunnen doorschuiven. Ik wil je hartelijk danken voor je aanwezigheid, voor het gesprek. Ik denk dat het interessant en leerzaam mogelijk is voor de kijkers. En dan gaan we volgende week weer verder. oké, Tom. Goed Hey, weekend. ja, dankjewel jij ook. Oké, Houdoe. hoi.